Goedemiddag. Flinke sneeuwval van de morgen, ook in uw provincie. Op de Frieske dieken voen 20 ongelukken plak. Dit is de provinciale dik tussen Bolzert en Warkum van de morgen betiert. Auto's houden rekening met het minder waar en rieden statig. Maar toch is de politie het nog druk met ongelukken. Zo rond de middaguur hebben we toch heel veel meldingen van ongelukken gehad. En dat maakt toch dat de sneeuw echt invloed had op het verkeer. Wat voor ongelukken wie dat? Voornamelijk blikschade, gelukkig, uit zuiden materiële schade. Maar toch ook een paar dat de ambulance nog even ter plaatse moest komen om mensen te checken. Maar dat viel gelukkig achteraf allemaal mee. Het KNMI kwam al betiert met een waarschuwing voor extreem waar met code oranje voor Friesland. En dat had nevens de politie goed geholpen. Op de Jouwer hingen ze druk bij Rijkswettersteert om de Frieske dieken goed skin te houden. En de ijswegencentrales in Zuidwest-Friesland die waarschuwing voor levensgevaarlijk ijs. Toch de sneeuw binnen krek dichtvers en wakken haast net meer te zien. Een van die plakken dat het lang net vertrouwd is hier midden in Warkum op de Alverstedenroute. Hij is rood. Er laat je nou nog maar 4 centimeter ijs. Baanmaatje is dan ook net mogelijk. Het is tekenend voor de hele Zuidwesthoeken. En daar komt de sneeuw van Joert nog eens bij. Daar toch binnen Wienwakken haast net meer te zien. Als je nagaat dat het gisteravond nog open blijft, vanmorgen was het dicht. Nou, er is misschien een centimeter, 2 centimeter ijs zit erin. En meer niet. Het advies van de ijswegencentrale is om vjetten, vivers of ijsbanen op te ziekje. En die in de Woud wordt morgen de eerste toertocht op natuurreis rijden. De organisatie is druk onder slag om de Jan Dirkspolder sneeuwvrij te krijgen, zodat er morgen veilig reetrieden worden kan. Als het heel kan, meesken bel je, want de traaimachines staan op het ijs. De laatste dagen had de meesken van Iersclub Lieds Begin het smoordrok hoorn. En om de 15 kilometer lange tocht door 2 gemeenten gaat, moesten er 2 vergunnings komen. Dat slaag uiteindelijk goed en ook het Nederlands Reetriedersboen had het parcours van de middag goed kaart. Ze hebben het hier prima voor elkaar. Het is een enthousiaste club hier die altijd al jaar en dag goed organiseren. Dus daar hebben we geen twijfel over. Goed 4.000 mensen kunnen morgen onder familietocht meidwaan. Jenne Wout is ook kandidaat om de eerste marathon op natuurreis te organiseren. Epke Zonderland docht mee aan de Olympische Spelen in Londen. Dat is van een beetje bekendmaken door het turnboen. Epke moet de komende man nog wel farmbehoud tonen. Hij wiet together met Jeffrey Wammers in de race voor een plak op de Olympische Spelen. Beide voldienen begin januari zonder kwalificatie eersten. Zo'n tijd weer er nogal wat aggravatie over de vraag waar het gaan moest. Het is voor Epke Zonderland een opluchting dat nou lang omlet voor hem kiezen is. Ik natuurlijk de laatste tijd, ik moest gewoon vanuit gaan dat ik zou gaan, want het programma ging maar verder. Maar het zit toch in de achterrollen, spookt het nog wat van. Het is net definitief en een volle onrust in de media natuurlijk de laatste tijd. Dus het is fijn dat het nou in ieder geval uitsprutsen is. De kans bestaat nog wel dat Wammers het besluit van de turnboen nog voor de rechter onvjochtet. Sportclub Heerenveen treft PSV in de hele finale van de bekertoernooi. De Veensters speel je thuis. Heerenveen won Tiers in de kwartfinale de uitwedstrijd in Vitesse met 2-1. PSV wie juist te sterk voor NEC. De hele finale in het Abelense stadion is op 21 of 22 maart. En de winnaar van die wedstrijd speelt op 8 april in de bekerfinale. Friesland Hart Veilig wil een provinciaal netwerk opzetten voor vrijwilligers die met een AED-apparaat mensen reanimeren kunnen die een hartonval krijgen. Na een melding van een hartonval krijgen deelnemers in de buurt van het slachtoffer een sms-bericht om als eerste hulp te gaan. Hart Veilig Friesland ziet het goed 1000 vrijwilligers. De politie had duwt in de bosking van Beensweg op Nijszocht naar haar vermiste collega Friso Wouda. De politieman in opleiding werd al zo'n 10 jaar vermist. De opdrachtster is moeans voor het leersjoen bij een pinautomaat in Greens. Om te zien chinspistool bij hem had, maakt ze politie en familie harden grutte zwargen. Juster is maar een helikopter bij Beestensweg zocht. Uiteindelijk is dit gebied gekozen omdat we weten dat Friso in dit gebied nog wel eens kwam. Is dat eigenlijk de enige hint waarom jullie dus hier zoeken? Dat is op dit moment echt de enige hint. Wouda had mogelijk geen eigen auto. Daarom ziet de politie ook naar een mountainbike. Want nota had de ziekenactie geen resultaat gehad. Meesten die hem sjoen ha. Of wat witte, kunnen haar melden bij de politie. En dan nog het waar.
Joenen vannacht flinke opklarings en een strange frost, zelfs van 12 of 13 graden vriezen en op de eiland zo'n of 8 graden. Morgendij droegwaar, met zinnen, het vriest dan 3 ont 4 graden en dat alles bij een zwakke ont matige eerste wind. En ontzag voor het Frieske Nijs, meer Nijs en reportages stenen op uw website. Je hoort het er weer om 6 uur, nog een hele noffelijke dag.